De in 2003 geboren Frank Van Dam heeft in een sneltreinvaart het YouTube-platform overgenomen met zijn kanaal. 3 jaar na zijn allereerste video, op 22 maart 2022, ontplofte zijn kanaal en ineens behaalde hij honderdduizenden views. Maar als je denkt dat deze doorbraak puur geluk is, zal deze video het tegendeel gaan bewijzen. Frank zijn verhaal begint op zijn 13e levensjaar, toen hij namelijk zijn allereerste camera kreeg. Hiermee heeft hij destijds zijn eerste video's gemaakt. Helaas zijn bijna al deze video's niet meer te vinden op een enkeling na die hij later openbaar heeft gemaakt. Zoals bijvoorbeeld deze. Daar ben jij! Hij volgde toen de HAVO en experimenteerde hier en daar met het maken en monteren van video's. Hij is dan ook met zijn YouTube-account begonnen uit oprechte nieuwsgierigheid. De eerste video die hij upload om het een en ander uit te proberen op 3 juli 2019 was deze ultieme zwemervaring. Wat eigenlijk gewoon een soort compilatievideo was. In de beschrijving kunnen we ook al direct Frank zijn doel heel goed zien. Hij was vastbesloten om hier zijn carrière van te maken. Nadat Frank in 2019 de HAVO heeft afgerond, is hij niet verder gaan studeren. Ervaring opdoen werkte namelijk voor hem beter dan leren uit de boeken. En stilzitten, dat deed Frank dan ook in die periode alles behalve. Naast toen dus al bezig te zijn met zijn eigen video's, maakte Frank in 2019 namelijk ook een video voor zijn vader. Dit was een aftermovie voor de Sinterklaasviering. En waarom is dit belangrijk? Ja, dat vraag je je nu vast af. Nou, dit heeft er namelijk voor gezorgd dat Frank zijn allereerste baantje kreeg in de YouTube-wereld. De aftermovie werd namelijk opgepikt door YouTuber Harm, die Frank mailde met het aanbod om editor voor hem te worden. Dit heeft Frank uiteindelijk 2 jaar lang gedaan, van 2020 tot 2022. Hij was daar toen 3 dagen per week in dienst, om het zo te noemen, van Harm. En de andere 4 dagen had Frank alles behalve weekend in zijn eerste tussenjaar. Hij had namelijk in Groningen nog een kantoorbaan waarmee hij ook bezig was met het maken van video's. En hij maakte dan ook nog eens in zijn vrije tijd filmpjes voor zijn eigen kanaal. Kortom, hij was eigenlijk gewoon dag in, dag uit bezig met het maken van video's. Frank zijn oudste video is dus in midden 2019 geüpload. De ene oudste, die nog online staat, dateert van maar liefst 9 maanden later. En er is qua kwaliteit dan ook erg veel veranderd tussen de 2 video's. De views en abonnees daarentegen zijn wel nog bijzonder laag in deze periode. Met oude screenshots is namelijk te zien dat zijn video's uit die tijd nog geen 500 views kregen. Ondanks dat ze toch al aardig goed in elkaar zaten. Een goed voorbeeld is bijvoorbeeld zijn 4e video. Dat was de video Ik leerde een backflip als complete beginner. De video staat ondertussen op meer dan 100.000 views. En ja, je zou dan denken dat deze bij de uitkomst ook al wel ruim boven de 1000 views zat. Maar dit was echt niet zo, want de video zat waarschijnlijk rond 300 à 400 views op het moment van uitkomst. Want we krijgen maar 20 likes en 400 weergaven. Daar krijg je geen sponsor mee hoor. Nee, daarmee krijg je geen brood op de plank. Ondanks dat Frank zijn views en abonnees in die periode dan ook maar amper toenamen, was hij vastberaden om zijn doel te gaan bereiken. Hij begon met een 4-delige roadtrip-serie naar het Gardameer en investeerde steeds meer in zijn kanaal. Zo namen de uren dat hij met een edit van de video bezig was steeds meer toe en dit was dan ook wel te merken aan de kwaliteit van de filmpjes die hij online zette. Hij maakte toen namelijk video's van rond de 10 minuten en daar zat altijd meer dan 10 uur aan editwerk in. Dit betekent dus dat hij aan elke minuut video gemiddeld meer dan een uur had gewerkt. En in deze video zat zelfs meer dan 20 uur aan editwerk. En de comments waren dan ook louter positief. Veel ervan benoemden bijvoorbeeld dat Frank erg underrated was. En ja, gewoon meer abonnees verdiende. Hoeveel hij toen precies had, kan ik ook niet weten. Maar het zat in ieder geval nog ruim onder de 1000. Als we naar de video's erna kijken, zien we de kwaliteit dan ook alleen nog maar toenemen. De challenges werden steeds uitgebreider en lastiger. En zijn thumbnails ook steeds beter. Zo ging hij 24 uur overleven op de top van een berg, overleven op 's werelds meest gevaarlijke plek en €200 aan breinboostende pillen slikken. De laatstgenoemde pakte in de 2 weken tijd dat hij uit was nog geen 400 views. Op de grote doorbraak moest Frank dan ook nog steeds wachten. En dan is het 26 maart 2022 en verandert eigenlijk alles voor Frank.
Hij had in de ochtend toen hij opstond nog maar 832 abonnees en kreeg nog steeds maar weinig views op zijn video's. Totdat er eigenlijk twee dingen tegelijk gebeurden. Allereerst upload hij zelf de bijzonder goede video Ik overleefde in een woestijn zonder eten of drinken. De video ging viraal en was dan ook zijn allereerste video die meer dan een ton aan views pakte. Frank die wist dan ook dat zijn moment er dan eindelijk was en het nu een kwestie was van het momentum vasthouden. Hij had dan ook nog geluk dat hij sowieso nog een deel 2 van die video had klaar liggen en is toen direct aan deze edit begonnen. Maar dit was echt niet de enige reden voor zijn grote doorbraak. Want op diezelfde dag, 26 maart 2022, komt namelijk ook de video Ik gaf 100.000 snoepjes aan een kijker online van Krikel. Deze video heeft ondertussen maar liefst 1,2 miljoen views. En een kijker, ja, dat was in dit geval Frank. Mede hierdoor kreeg het kanaal van Frank dan ook een enorme boost en namen zijn views en abonnees eindelijk in een sneltreinvaart toe. Toch vind ik het veel te makkelijk om puur en alleen te zeggen dat zijn doorbraak door deze shoutout en zijn eigen geüploade video kwam. Als we bijvoorbeeld naar zijn 5 video's voor de doorbraak en zijn 5 video's erna kijken, valt er wat mij betreft iets op. De views zijn nagenoeg hetzelfde. Neem bijvoorbeeld weer deze video, waar ik het net nog over zei dat hij in 2 weken tijd nog geen 800 views had. Toch zit de video ondertussen op meer dan 3 ton. En zo is het net zo bij heel veel oude video's. En hiermee bedoel ik dan de video's uit 2022. Wat ik hieruit eigenlijk alleen maar kan concluderen is dat zijn content van ervoor al van dusdanig hoge kwaliteit was dat veel mensen dit toch nog allemaal hebben teruggekeken. Het lijkt er dus eigenlijk op dat Frank net het setje in de rug nodig had van Krikel, waarna de kwaliteit van zijn eigen content voor de rest van de doorbraak hebben gezorgd. Frank die besloot door zijn succes met zijn 2 baantjes te stoppen en zich volledig op YouTube te gaan richten. Hij volgde een cursus bij een bekende YouTuber waar hij technische tips en meer inzicht in het platform kreeg. Hierdoor behield hij zijn momentum en vergaarde hij steeds meer views en abonnees. In de afgelopen 2 jaar plaatste hij dan ook talloze virale video's die meer dan 1 miljoen views behaalden. Een populaire serie op zijn kanaal is dan ook 7 dagen lang trainen, zoals. Hij trainde bijvoorbeeld zoals Cristiano Ronaldo, Lionel Messi en Kylian Mbappé. Deze video's trokken dan ook miljoenen aan kijkers aan. Naast deze serie blijft zijn content vaak ook uit uitdagingen en overlevingen bestaan. Zoals de Ik leerde hoe je een waterfles binnen 1 seconde leeg drinkt en Ik overleefde 's werelds meest vervloekte plek. Tijdens het editen kwam ik trouwens ook nog het volgende tegen. Frank heeft de video Ik leerde hoe je een waterfles binnen 1 seconde leeg drinkt. Daar in beeld heeft hij heel mooi een timer staan van 1 seconde. Het enige jammer is, het is geen seconde. Ik heb hiernaast namelijk even een timer gezet dat de echte tijd weerspiegelt. En daarin zien we dus dat de video wel degelijk een klein beetje clickbait is. Hiernaast is Frank ook nog eens documentaire-achtige video's gaan maken. Zijn eerste poging, om het zo te noemen, was op 17 juli 2023 met de video 100 uur alleen eten wat ik vang op een tropisch eiland. Deze video duurt maar liefst 36 minuten en wordt ook veel geprezen om de hoge kwaliteit. Het heeft dan ook richting de 1 miljoen views. Zijn meest recente video's zoals 100 uur overleven in een stad deel 1 en deel 2 tonen zijn groeiende expertise en ook zijn ambitie. Hij uploadt nu 2 video's per maand die telkens nog beter worden qua editing en storytelling. Op zijn Instagram account is dan ook te zien dat zijn video's steeds meer tijd in beslag nemen. Waar hij eerst een dag nodig had voor een edit duurt het nu al vaak meer dan 1 week. De kwaliteit blijft dan ook stijgen en velen vragen zich af of hij niet te groot wordt voor YouTube. Ik vind die gast ook heel goed. Ik heb dat ook gezien toevallig. Die heeft echt bizarre videoskills ook. En die is gewoon op het level dat hij waarschijnlijk YouTube binnen no time ontgroeid gaat. Helaas heeft Frank zeer recent door een harde val tijdens het maken van 1 van zijn video's zijn schouder ook uit de kom gehad. Hij belandde hierdoor in het ziekenhuis en upload logischerwijs een heel stuk minder. Hopelijk herstelt hij weer snel, zodat hij zijn nieuwe avonturen allemaal kan aangaan. Dit was de Video Studio. Tot de volgende.